Ik ben gewoon heel erg benieuwd wat die gozer heeft uitgesproken in het gevecht met Harm. En ik weet het niet. En ik kan het ook niet aan hem vragen, want hij ligt hier nog steeds. Rot Rudy. Link! Hallo? Link. Hè? Hoe de fuck weet je dat ik hier woon? Wow. Rustig aan. Desert Titan, hallo? Oh, chips. Ja, die heb ik hier. Oh, oeps. Wat is die gozer nou aan het doen, joh? Sorry. Nou, oké, dan gaan we wel weer. Zit hij wat te irriteren? Wat wil hij van me? Nee, hij heeft een Mega Mac. Kut. Ja, dit is dus waar ik bang voor was. Dit is waarom hij me hierheen lokte dus. Hij zat me gewoon te kutten. Hij kwam me niet raar. Oh, Link, daar is hij. Dat is het einde van jouw Mega Mac, Link Pinker. Oké, weet je, eerst was ik een beetje twijfelachtig of ik dat wapen wel zou halen of niet. Nou ga ik dat wapen echt wel halen hoor, Link. Ik ben er nou helemaal klaar mee. Dus ik demolish eventjes al deze... Ah, what the fuck? Nee, wat is dit? Nee, rotbeesten. Waarom? Ik ben net bezig. Nee, zit een zadel. Damage. Ik heb hem volgens mij geraakt. Wat was dat? Waar schoot hij mee? Waar de hel schoot hij mee? Waarom? Maar ik ben gekild door Link. Hij was me dus gewoon gevolgd. Shit, nu heeft hij dat wapen. Nee. Oh, nee. Wat kut. Oh, Ik had het moeten weten. Ik had moeten weten dat Link me ging volgen naar de Secret Weapon Cave. Ik had moeten weten. En ik was ook zo dom dat ik daar ook gewoon zo, zonder ook op te letten, dat wapen ging pakken. Ik heb het wapen niet eens kunnen pakken voordat Link me kwam aanvallen. Hij was er gewoon meteen. Ik had nooit met de Desert Titan daarheen moeten vliegen. Want die is natuurlijk op de map zichtbaar. Helemaal bovenaan bij de Alpha King Titan fight die nog steeds gaande is. Daar is die. En hij kan het natuurlijk gewoon zien op de map. Dus hij is daar ook gewoon heen gevlogen. Heeft mij gewoon gevolgd. Nu heeft hij dus het wapen. En dit is niet oké, jongens. Het is niet oké dat hij het wapen hebt. Dus het enige wat ik nu kan doen is eventjes dit setje armor wat ik natuurlijk net heb gemaakt in de vorige aflevering. Dit moet ik aantrekken nu. En ik heb nog van het laatste beetje resource wat we hebben nog een Ascendant Tech Rifle kunnen maken om nog terug te kunnen vechten. Want ik weet wat het wapen kan. Ik weet wat het ontiegelijk sterke wapen kan doen. Daar is niks tegen bestemd en ook wij niet. Met al onze kracht kunnen wij daar niks tegen doen. Ik zeg wij, maar Rudy slaapt eigenlijk nog steeds hier. Ik neem nog even een Railgun mee. Oh ja, natuurlijk nog een chestpiece. Ik moet natuurlijk nog gewoon even een normale chestpiece hebben. Ziet er een beetje raar uit misschien, maar het is eventjes wat ik nu heb. En anders heb ik gewoon niks meer. Oké, ik maak nog eventjes een personal teleporter, want dat is wel handig. Oké, kijk, als het goed is, hebben we nu alle spulletjes die ik nodig heb. De teleporter, oké, there we go. Kunnen wij nog... ik moet natuurlijk ook eventjes wat shards in mijn inventory hebben natuurlijk. En wat element. Zo, de shards en element zitten in mijn inventory. Hier kan ik in ieder geval weer wat mee. Herladen die handel, eens even kijken, dat ziet er goed uit. We hebben hier wat kogeltjes voor en we hebben hier wat kogeltjes voor. Laat ik nu meteen maar eventjes naar het noorden gaan om, de Desert Titan maar op te halen. Want die staat natuurlijk nu in het noorden en daar moet hij helemaal niet staan. Ik breng hem gewoon weer terug naar de basis. Link weet toch inmiddels wel waar alles is. Dus het maakt niet zoveel meer uit. En de rest van die jongens, ik heb helemaal niks van hun vernomen. Maar goed, ik pak wel eventjes een snow owl'tje op de schouder. Ze hebben allemaal geen saddle, hè, rotuilen. Hier, we gaan wel gewoon even op deze 272 Manakmar. Kunnen we die even unhitchen? Eens even zien. Unhitch dino's. 272 Manakmar. There we go. Dan kunnen we daar wel gewoon op. Laat ik hem eerst eventjes pick-uppen. Dan kunnen wij naar de dichtstbijzijnste teleporter gaan. En dat is in de snow. Zo. Zo te zien is de snow titan weer bij Harm. Goed. Wij gaan eventjes met de Manakmar richting de titan. En dan pakken we hem eventjes weer terug. Ah, daar is de titan. Ik heb hem gevonden. God damn it. Oké, laten we nou eventjes landen op hem. Heel mooi, landen in hem. Kan ik even op hem landen? Of is hij nog steeds een beetje glitchy met de creatures? Nou, het gaat goed. Gaat goed, jongens. Oké, pick up. There we go. We made it. Nou, nu dit bakbeest van een wezen even naar huis vliegen. Prima, Jima. Moet lukken. Het verbaast me trouwens dat de King Titan weg is. Ik dacht dat hij echt dik een uur nodig had om te despannen. Nou moet ik zeggen dat het niet een uur was sinds ik hier voor het laatst was, maar hij is toch weg. Misschien is hij gedespawned omdat er eventjes geen activiteit meer was of zo. Anyways, dit is beter zo, want dan zit dat hele bericht niet de hele tijd meer aan de bovenkant van mijn scherm. Dus prima. Ta-ta-ta. De Titan is terug. Hoppakee, we hebben hem teruggebracht. Zo, die mag hier lekker blijven staan. There we go. Nou, goed. Het is tijd dat ik nu eventjes mijn base ga reinforcen. Niet alleen mijn base, ook mijn Titan ga reinforcen. Want ik heb het gevoel dat Link ieder moment hier naartoe komt. Hij heeft dat wapentje. Ik weet niet zo goed wat hij van plan is met dat wapentje.
Zoals je ziet zit er nog allemaal redelijk genoeg ammunitie in alle turrets en dergelijke. Hier binnen zit ook genoeg turrets. Hopelijk weet hij niet hoe het wapen werkt. Ik heb het trouwens zelf het wapen ook nog niet eens geprobeerd. Dus ik zou het ook niet weten hoe die werkt. Ik ga nog eventjes kijken of ik snel nog eventjes een turretje in elkaar kan klatsen. Ik vind het zo kut, want de turrets die op de Desert Titan stonden, die zijn er natuurlijk afgeblazen door die verdomde fight die ik met Link had eerder. Dus het is helemaal ruk. Helemaal ruk. Anyways, ik zet gewoon één generator op, twee tech turrets en ik kijk wat ik daarmee doe. Goed. Dit is de enige manier hoe ik een beetje kan terugvechten. Het beste is wat ik... Ik hoop gewoon dat ik hem dood kan maken, weet je wel. Als hij dat wapen heeft... Ik heb het wapen zelf alleen nog maar in die kist gedaan. Als hij dat wapen heeft en het goed kan gebruiken, dan ja, is hij onverslaanbaar. En ik hoop dat ik hem gewoon kill... Oh god, daar is hij al. Ik hoop gewoon dat ik hem kill voor die tijd. Snel eventjes die generator neerzetten. Hoppakee. Eventjes wat elementen erin. Oh, hij komt nu... Komt hij nu al aankakken met zijn vuurwerkie, hoor. Met zijn vuurwerkie. Oké, snel even aan. Dan moet ik ook nog wat shards in doen. En hoppakee. Nou, hopelijk kan ik Link hier een beetje mee pakken. No warning, plane high teams only. Dus prima. Zit hij daar? Ik denk dat ik het gewoon het beste gewoon meteen kan aanvallen. En gewoon meteen erop af kan gaan. Gelijk die tech turrets het werk laten doen. Ik heb het gevoel dat hij daarop staat. Dus ik zap gewoon eventjes de hele oppervlakte daar zo. Kijk wat er gebeurt. Oeh, jongeman. Er zit daar... Ik doe lekker wat damage op zijn Manakmar. Is dat zijn Manakmar? Er staat daar een Manakmartje. Er wordt geschoten. Er wordt geschoten op de Link. Wat? Nee! What the fuck? Dude! De Titan. En ik ook! Ik had... Nee, dat wapen is niet zo sterk. Dat wapen is 100% niet zo sterk. Oh mijn god, ik moet snel naar beneden, want al mijn shit lag daar. Oh, ik moet even snel een tech setje pakken. Oh mijn god, dit is een probleem. Dit is een heel erg groot probleem. Oké, snel aal. Snel naar beneden. Snel mijn spullen pakken. Oh nee, daar ligt hij. Daar ligt hij, jongens. Hij was in één klap neer. Oké, thank god. Ik heb al mijn spulletjes weten te pakken uit mijn lichaam. Hij lag hier op de grond. Pak even mijn... Oh nee, nu doe ik hem weer terug in het like. Trouwens, dat like ziet er echt compleet geglitst uit. Kijk dit nou, what the hell. Ark in a nutshell, there we go. Goed, ik heb al mijn spulletjes gelukkig nog wel. Dit is het enige wat ik nog heb. Kut Link, waarom... Ik bouw hier zo van. Waar is de Titan? Ik wil nog even naar de Titan kunnen kijken. Oh nee, de Titan is ook al gedespawned. Hij is weg, daar gaat hij. Dat was het laatste beetje Titan wat nog wegging. Oh, hij zit hier al volgens mij, hè, die Link. Ja, hier zit hij. Is dat hem? Dat was een Manakmar volgens mij. Kan ik die killen op zijn minst? Is dat een ding? Kan ik die Manakmar killen dan? Dan heb ik in ieder geval wat gekilled. Ik heb dat wapen niet. Fuck it, ik kill gewoon zijn Manakmar. Oh, die is gelijk boos. Oké, maar hij kan me als goed is niet in één keer neerhalen. Maar die Manakmar ben ik niet bang voor. Ik heb gewoon een hele goede set armor. Waar hij niet doorheen komt. Link komt er alleen wel doorheen met zijn... Ja hoor, komt u maar. Komt er wel doorheen met zijn... Met zijn Gunu. En dat vind ik minder. Kijk hoor. Zit hij op de hel? Oh my god, Spike is killed. Nee, Link zit boven. Link zit te kutten. Ik zit hier met zijn Manakmar bezig, maar hij zit te kutten. Ik heb de helft van zijn HP weg. De helft van de HP van dit beest is gone. Maar ik wil hem eigenlijk nog even finishen voordat... Maar Link is volgens mij boven met mijn beest bezig. Shit, maar hij heeft dat wapen. Oké, dit is niet een goed scenario, jongens. Dit is een heel slecht scenario. Wat moet ik doen? Ik kan beter naar boven gaan, right? Fuck die Manakmar maar gewoon. Dat bereik ik ook maar mee. Oké, pick-up. Snel van naar de beest teleporteren. Ik moet even zien wat hij aan het doen is hier, oh. Wat is hij aan het doen? Hij heeft mijn gasback gekilled. Ja, hier ligt hij. Met de gasback ligt hij dood op de grond. Hoe heeft hij die gekilled dan? Het shield is nog intact. Hij is binnen! Link oprotten! Oh, waarom doe ik geen damage? Oh nee, dat wapen. Destructible baby. You can't do anything about me. Ja, je weet dat dat mijn wapen is, hè? Die heb ik verstopt in het geval van nood. Oh ja, nee, ik val van nood, tuurlijk. Ik heb ook een val van nood, Joost. Ik vind die ceiling. Ik vind niet kunnen. Die moet weg. Oh, trouwens, ik vind het vervelend dat ik elke keer word weggeteleporteerd. Dankjewel. Hoppakee. Kunnen we verder gaan? Geef je huis. Opnieuw decoreren, Joost. Hoppakee. Even anders doen. Even hier. Hij vernietigt de hele baan. Link! Oh, wat is er, Joost? Oh, dit is toch niet eerlijk? Stop! Stop! Nee, die moet weg. Ik kan niks doen! Mijn Snowball is ook doodgegaan door jou, Joost, hè? Remember? Is doodgegaan door jou, hè, Joost? Remember? Ik kan niks doen! Jij hebt mijn wapen! Je bent onverwoestbaar! Oh, maar dat... Weet je, Joost? Dat hoor ik wel graag van je, dat ik onverwoestbaar ben. Dankjewel. Joost, drop die Snowball op je schouder nu. Ja, ik kan toch niks anders doen. Dankjewel! Doei, Joostie!
Josie de Vito. Ik ga er gewoon vandoor. Okay. Waar woont Link ook alweer? Hij woont in het desert. Ik ga gewoon naar Link's basis toe. Ik kan hier niks doen. Ik kan hier letterlijk niks doen. Hij is mijn base aan het vernietigen. You're so zonde Triceratops is killed. Niet mijn Triceratops, niet mijn favoriete dino. Oké, ik ga naar Link's base, die is hero. En ik ga gewoon kijken of ik wat kan doen. Kijken of ik een soort van kan terugvechten. Zie die cloning chamber daar staan. Vraag me af hoeveel turrets die heeft hangen. Hij heeft echt te veel turrets hangen. Kijk die turrets nou. Oké, gelukkig heb ik een sterke armor. Maar, oké. Niet sterk genoeg, blijkbaar. Niet sterk genoeg. Ik heb dat wapen nodig. Ik moet op een manier dat wapen krijgen. Weet je wat? Ik ga met Link praten. Oh nee, de base. De base. Link! Hey Jones. Link, waarom doe je dit? Wil je echt serieus weten wat ik dit doe? Nou. Wat denk je nou wat je bij mijn vrienden hebt gedaan? Wat heb je ze allemaal aangedaan, hè? Link, je weet toch? Wij zijn de Titan Riders, Link. Wij zijn... Mag ik op zijn minst 1 keer kijken naar dat wapen? Ik heb dat ding nog nooit in mijn handen gehad. Ik bedoel, je bent nu endgame. Ik kan niks tegen je doen. Niemand kan wat tegen je doen. Dat wapen is letterlijk endgame. Mag ik hem op zijn minst 1 keer vasthouden, want... Ja, dan dacht ik wel dat je het wilde. Ja, koelkast. Nee, alles. Waarom ik ging zelfs naar je basis toe. Ik ging naar je basis toe om gewoon te kijken of ik daar nog wat kan doen, maar ik ging gewoon instant dood. Echt waar, ik heb het niet eens gezien, laat me even kijken. Deze man, ik kan gewoon niks doen. Ik kan gewoon niks doen. Ik kan hem recruiten tot de Titan Riders en dat is het. Ik vind het echt heel zielig voor je. vooruit. Je mag hem heel eventjes hebben, ja? Heel eventjes. Wacht, eerst even je vloer een beetje zo. Even je vloer. Waarom dan in mijn vloer? Wat is mijn vloer nou weer? Ik vind je vloer niet zo mooi, Joost. Kijk, Rudy nou hier liggen, man. Arme jongen. Ja, Rudy heeft niks gedaan bij mij. Rudy heeft alles gedaan bij hem. Even kijken of ik ergens nog mijn... Oh, dit is mijn tech rifle inventory. Ja, het gaat natuurlijk nooit meer werken. Ik kan natuurlijk nooit meer die blueprints. Oh man, die blueprints zijn zo goed. Is dit de vault? Ja, dit is de vault. Kijk of ik nog wat tech armor kan pakken. Eigenlijk het enige wat ik nu nodig heb is eventjes een teleport, zodat ik hier de fuck weg kan komen. Hij is nu toch druk bezig, hij is helemaal overmoedig, hij let niet op wat ik nu aan het doen ben. Dus dat is goed. Hey Joost, met alle plezier, ik geef het aan Batem eigenlijk liever aan Rudy. Aan Rudy?! Hij heeft mijn banner gekild waarschijnlijk, oh nee niet, hij heeft mijn banner niet gekild. Dat is nice. Zit hij nou in Rudy's lijk te stoppen? Ik weet niet of ik hem door heb. Ik moet wachten tot hij weggaat. Waarom geeft hij nou het wapen aan Rudy? Hij was letterlijk endgame. Waarschijnlijk heeft hij zoiets van... Ik heb nu gewoon mijn wraak gepakt. Ik ga er vandoor, want wij hebben nu niks meer. Alles is dood. Alles is kapot. Alles is... Hij heeft agent Tony laten leven trouwens. Wat een prachtgozer. Wat een pracht... Hij gaat er vandoor. Hij gaat er legit vandoor. Oh, maar agent Tony, hij leeft nog. Wat een prachtgozer. Maar heeft hij nou daadwerkelijk het wapen in Rudy gedaan? Hang on, ik ga zo even kijken. Ik ga eerst eventjes even een inventory creëren. Zo, hij mag dan wel alles kunnen destroyen wat wij natuurlijk hebben. Maar hij vergat 1 ding. Die tasjes die blijven nog even liggen. Dus ik ga gewoon al mijn elements pakken. Liggen hier nog shards tussen? Nee, maar de generator had heel veel shards. Oké, laat ik even de shards uit de generator pakken. Oh, ik moet echt eventjes hier doorheen kijken, jongens. Door alles wat dood is. Al onze shit die we hebben opgebouwd over de tijd heen. Is gewoon gone. Ik moet hier nog even aan wennen. Het is echt verschrikkelijk. Ik pak gewoon mijn slak. Ik kan niet eens op mijn schouder doen, zeker. Nee, ik denk het niet. Fucking hell. Oké, heb ik alles wat ik moet hebben? Ik heb 2 guns. Nou, fuck it. Ik heb eigenlijk even een personal teleporter nodig, want anders kom ik nergens. Oké, there we go. Personal teleporter is weer terug. Nu kan ik alle kanten op. En nou ben ik benieuwd. Heeft hij dat wapen in Rudy's inventory gedaan? Oh mijn god, daar is het. Meen je niet. Hij heeft het er legit in gedaan. What the fuck? Dit is het wapen, jongens. Dit is het wapen. Wat is dat blauwe? Wat doet dit? Oh mijn god, je kan letterlijk teleporteren waar je naartoe wilt. Dit is bizar. En een inspector. Nou, we kunnen alles nog zien. En wat is dit? Dit is de destroy. Dit is dus de gun, jongens. Dit is de destroy gun. Hang on. Ja, dacht ik dus al. Dit ding destroyt alles met 1 klik. Oh mijn god, dit is dus de gun. Ik denk dat hij dit expres heeft gedaan. Hij heeft dit expres gedaan. Hij denkt, ik heb mijn wraak gehad. Ik ben klaar nu. Ik ben de endgame. Link heeft Ark Extinction uitgespeeld. Hij heeft alles gedaan wat hij wilde doen. En hij heeft de Titan Riders heeft hij gekilled. Zoals je kan zien, alles van ons is helemaal aan garde. Maar het domme wat hij heeft gedaan is dat hij dat ding weer terug heeft gegeven. Tuurlijk ga ik nu ook wraak nemen. Tuurlijk ga ik nu achter Link aan. Oké, als het goed is hebben wij nog wat corrupted Giganotosaurussen hier beneden staan. Die ga ik meenemen. Oh mijn god, kijk dit nou! Waarom zitten hier zoveel van die Monarchmars? Zijn dit allemaal baby's van de Monarchmars die we binnen hadden staan? Dat meen je niet.
Imprint. Ja, dit zijn gewoon serieus allemaal onze Monarchmars. Die zijn allemaal ooit naar beneden gevallen. What the fuck, is ze leven nog? Dit is super grappig. Dit is zo grappig. Ik en Rudy hadden altijd heel veel... Die Monarchmars stonden altijd op breeden. En die dingen leggen geen eieren. Dus die dingen komen meteen uit. Ze zijn dus zeg maar naar beneden gevallen. Kijk, deze makker, deze is gewoon vergroeid. Dit is echt hilarisch. Maar ze zitten dus al die tijd vast in het schild. Maar omdat Link nu het schild heeft weggeknald... zitten al die Monarchmars hier beneden. Al die tijd. Al die breeds. Wat mooi dit, man. Wat mooi. Ze rennen hier allemaal rond. Ze zijn allemaal ready for imprinting. Nou, kijk daar. Nou, we hebben een heel leger van Monarchmars. En ze lopen er nog meer. Ark, jongen, wat een fantastisch spel ben je ook. Anyways, ik ga er vandoor, jongens. Hier, jullie mogen lekker vrij rondlopen. Wees vrij. Wat loopt hier nou weer? Wat is dit allemaal? Oh, wat een chaos. Er zijn zoveel beesten uitgekomen. Oké, dit is wel een corrupt giganotetje, toch? Oké, dan doen we eventjes een pick-up relicie in. En dan doen we die even aan. Zodat we die mee kunnen nemen. Zo, en dan gaan we nu naar Link toe. Hebben we in ieder geval één corrupted giganotosaurus waar we wat mee kunnen... Oh mijn god, je hoorde die turret schieten en het deed helemaal niks. Oh, maar ik wil op zijn minst wel even kijken. Oh, wat is dit? Is dat een... Wat? Wat kan je mee doen, jongeman? Jij weet dat ik dit wapen heb, toch? Hier, hoppakee, bots door je hoofd. Goed, ik wil eventjes dit hebben. Ik wil natuurlijk wel mijn super deluxe armor aan. Kom op, jongens. Dit is natuurlijk het beste armor in de game. En mijn Sand Attack rifletje. There we go. Goed. Nou, de rest mag hier blijven liggen. Ik ga even lekker achter Link aan. Dat is wat ik hier kom doen. Link, het is tijd voor jouw basis om te verdwijnen. Jij vindt het dan misschien wel leuk om ons aan te vallen, maar... zo ben ik niet gediend, hè, jongeman. Kijk, die turret schieten. Doet me niks. Doet me niks. De deur is zelfs open, Link. Wat leuk. Wat leuk, Link. Wat leuk. En wat heb jij aan leuke turretjes, Link? Laten we die eventjes weghalen. Hier, hoppakee. Eventjes die turretjes, één voor één, eventjes weghalen. Eventjes die turretjes, Link. Zit je nou te flamen? Hier. Hoppakee. Ga jij maar lekker aanvallen. Ik zie trouwens helemaal niks. Oh, there we go. Kijk nou eventjes die damage. Is dat de giga die dat doet? Zo, turrets zijn even uitgeschakeld. Is dit gewoon een... Is dit een tech fight? Hoppakee. Ik laat gewoon mijn corrupte giga alles doen. Waarom word ik nou weer zo geschoten, joh? Ja, Link. Dat had je niet verwacht, hè? Ik dacht even dat je Rudy was. Je denkt dat je Rudy was, joh. Waarom denk je dat ik niet gewoon in Rudy's lichaam kan kijken? Dat vind ik niet leuk, Joost. Ik gun het aan Rudy. Niet aan jou. Ik snap het, Link. Ik snap het. Jij wilde wraak hebben op ons. En je denkt van, mijn wraak is klaar. Weet je wel, I'm done so. Maar je was helemaal vergeten dat ik nu het wapen heb. En ik het niet hierbij ga laten, Link. Ik wilde Rudy de satisfaction geven, want jij gaf me nooit de primeurs. Link, ik gun je helemaal niks meer bij deze. How dare you, John? Oké, Link, stop. Stop, Link. Jij hebt mijn basis gewiped. Het is alleen maar fair dat ik nu ook jouw basis wipe. Het is over, Link. Het is het einde. It is already gone, mate. Link, this is the real endgame. I'm trying to get in your ass. Trying to get... We gaan geen endman praktijk hier, hè, Link. Geen endman praktijkjes. Dat gaan we niet doen. Oh. De Tyrannosaurus is eindelijk los. Ja, hij is flink los. Maar kijk hem eens. Kijk die giga. Hij is nou gaar. Hij beukt die giga. Gaat gewoon door je bezen heen. Ik hoef niet eens zelf te schieten, joh. Hey, joh. Wow, wat voor shotgun heb je? Ik heb een goede shotgun. Ja, dat blijkt. Je hebt een giga gewoon gekillt. Maar ik wou zeggen, die corrupted giga's. Holy shit, wat zijn die dingen OP. Moet je kijken, man. Wat die heeft toegedaan aan je beest, joh. Heb je nog laatste woorden voor je basis? Ik had hem goed verdedigd. En... Ja, dat was hem. Ik had hem verdedigd voor de Forest Titan. De Forest Titan was gone. Ja, maar dat is gewoon kut Rudy, hè? Dat is gewoon kut Rudy, want ik denk... Hey, die Rudy die gaat al winnen van Harm. Met die Titan. Maar hij had gewoon verloren van de Snow Titan. Ja, dan zitten wij met lege handen. Ja, en je Desert Titan, hè? Ja, die Desert Titan was met één klik hier weg. Maar ouwe, dit wapen. We hadden het gevonden. We hadden het verstopt. Kut Don kwam in één keer met die course. Nou, gelukkig lag je er nog. Maar toen had jij hem. Ja, weet je. Nou is het ook gewoon over. Yeah, it's pretty much over, yeah. At least we had fun, right? Maar hij kan de Alpha King Titan niet in één keer killen. Oh, heb je het geprobeerd? Hij had 1 HP over. En dan moet je nog shot kunnen. Oh, shit. 1 HP. Hey Link, dit is je laatste wall. Oh, je doet het zelf. Satisfaction.
Oh my god, ik gaf me niet de satisfaction, goddammit. Ik had nog een dak. Het dak is weg, het is gewoon glitched. Oh, het is mij glitched. Heb ik nog een dak. Ja, ik ook, maar je kan ook gewoon mee, je kan er doorheen vliegen. Nou Link, dat was hem denk ik. Dat was het. Dit is sowieso het einde van de Titan Riders. En ik denk ook wel het einde van Coco Lovers. Ik ben blij dat ik gewoon überhaupt een einde aan jullie heb kunnen maken. Ik had het anders voor me gezien, laat ik het zo zeggen. Ik zag het voor me als in mijn dromen. Ik had gewoon niet gehoopt dat ik dit wapen had hoeven gebruiken of dat iemand anders hem zou vinden. It was a sacrifice for my friends. And that's what I did. The true endgame. Mijn gacha was killed. Sorry. Weet je, we hadden toen al 3 gachas van je gekilled en dit was de laatste. Moest even het werk afmaken. Goed. Link, ik bied je vaarwel. Wat is dat nou? Ga je nou mijn eieren uit laten komen? Jezus! True endgame is coming. True endgame is coming. Still breeding up in this biatch. Oh, daar komen ze! You haven't seen my virtual army yet. Spinopalooza hier. Het zijn de 100 Jones. Jezus, ja, nou is het weg. Ik heb gewoon je ding gedestroyed. Kijk, dit is dus hoe het eruit zag met al die Monarchmars. Oh my god. Ze gaan ook allemaal weg. Ik heb het verkeerde, want het zijn er 2. Ze rennen allemaal de berg af. Look at them. They're more. Jesus Christ. Army, okay. Attack. Hey, attack. Even een Link. Ik ga er vandoor. Succes met je leven. Ja, dat was het einde, denk ik. Ik bedoel, we hebben dit deel nog van de basis. En het deel wat Link heeft laten hangen. Ja, ik ben gewoon een soort van superbeam geworden. Ik kan gewoon vliegen en shit. Zoals je kan zien. Ik heb niet eens mijn tech nodig om te vliegen. Ik ga gewoon... Ik kan gewoon stil hangen en ik blijf nog steeds hangen. En ik heb die teleport. Dit wapen had niemand mogen vinden. Wij hadden het wapen gevonden. We wisten de strength van dit wapen, maar we wisten de strength van het wapen ook weer niet. Want we hebben het nooit kunnen testen. En we waren bang dat Don het zou vinden, maar in the end, Link vond het. Omdat ik zo dom was om daarheen te vliegen met mijn Titan. Hij heeft onze main base vernietigd. Gelukkig hebben we nog wel die andere base, maar... Ik heb in ieder geval zijn base kunnen vernietigen, omdat hij dacht dat het einde was. Hij wilde Rudy de satisfaction geven om zijn base te wipen. Ik liet het hier niet bij zitten. Anyways, ik geef het wapen wel gewoon terug aan Rudy. Ik doe het gewoon in zijn inventory. Mocht Rudy nog online komen om dit te eindigen, op zijn manier, misschien met Don en Harm, dan kan hij dat in ieder geval doen. Ik ga hem hier van eindigen, jongens. Dit is het einde van mijn arc-serie. Onze base is kapot. Mijn doel in deze serie is bereikt. Ik sloop me natuurlijk aan bij Rudy om deze makkers te invaden samen met Rudy. En dat is gelukt. We hebben strijden gevochten. Maar tegelijkertijd... Dit is er van over. Dit is wat je krijgt. Bad guy spelen. Goddammit. Bedankt voor het kijken naar Ark Extinction. Vond je dit nou een leuke serie? Doe dan een duimpje omhoog. Abonneer op mijn kanaal. Er komen soon nieuwe series. Of er nog een Ark-serie komt, I don't know. We gaan het zien. Ik vond het in ieder geval leuk. Bedankt voor het kijken. En ik zie jullie allemaal later.